is leuk je kijkt naar de Korte Weekhoroscoop van Amandala. En deze week is het voor week nummer 18. En dat is van maandag 27 april tot en met zondag 3 mei. En van de kaarten schud om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het vissen alsof er een nieuwe kans gaat komen. En die nieuwe kans, daar twijfel je eerst nog een beetje aan. Het lijkt alsof je een bepaalde loyaliteit naar iemand anders hebt. Of naar een bepaalde situatie hebt. En dat je denkt, ja jeetje, kan ik dit nu wel doen? Maar ik zou zeggen, luister naar je gevoel. He, is die loyaliteit realistisch? Is die andere persoon of die andere situatie, is dat ook echt loyaal aan jou? Of is het een stukje loyaliteit omdat je dat gewoon het idee hebt dat je dat moet doen? Je krijgt die kans, pak die kans nou alsjeblieft aan, want het lijkt je echt heel veel groei te gaan brengen. Ik heb namelijk het gevoel dat het echt iets is waar je hart sneller van gaat kloppen en waar er een hele grote verantwoordelijkheid gaat liggen en ook over de langere termijn. Het lijkt echt een vast iets te zijn of een vast stuk te zijn waar je zo prettig bij kan voelen. Dus luister naar je intuïtie en zeker is het goed om ergens loyaal voor te zijn, maar kijk ook wel of het van twee kanten afkomt. Dit was alweer de Korte Weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En ik wens je sowieso een super fijne week.